Kijk, dan moet je confetti op de achtergrond doen. Dit is niet helemaal zwart, dat moet ik niet hebben. Op een idee. Het is een project wat wij in de zomer doen voor digitale vaardigheden, met name voor kinderen. En dat komt, daar is een subsidie voor beschikbaar uit het project Bouwen aan Ambitie. Dat is een onderdeel van de regio-deal. En wij vinden het belangrijk om in de zomer, wij wisten door corona zullen best veel kinderen thuis blijven. Dus hebben wij in de 6 vestigingen in Noordoost-Friesland organiseren wij 2 keer per week digitale activiteiten, met name voor kinderen. En die laten we begeleiden door jeugd, zou ik maar zeggen. Die groep die het begeleidt zijn van 15 tot 20. Dat is voor hun een vakantiebaan, hartstikke mooi. En zij hebben er gewoon meer verstand van dan wij. Dus daarom is het zo leuk dat zij het doen. Nou, ik vind dat heel belangrijk, vinden wij allemaal bij de BIEB belangrijk, omdat 65% van de banen, die weten we nog niet. Er komt een hele nieuwe wereld aan en dat gaat toch sneller dan we denken. En hoe jonger je hiermee in aanraking komt, hoe makkelijker je het oppikt. Voor ons is het best lastig, maar voor de jeugd, het is spelenderwijs. Je ziet dat ze er weer meer van af weten dan zelfs onze jongeren die ze begeleiden. En dit is een gebied wat ook qua ontwikkeling natuurlijk deze digitale ontwikkeling moet oppakken en omarmen. En daarom denken we beginnen bij de jeugd. Vandaag zijn wij aan het vinyl snijden. Dus we maken ontwerpjes in Inkscape. En dan snijden we die uit en kunnen we stickers maken of kunnen we een leuk ontwerpje maken op een tasje of zo. Ik heb ook bibberbeestjes begeleid, dat was vorige week. En vandaag is vinyl snijden en dan volgende week gaan we nog met Lego robots maken. We doen verschillende dingen. Ze werken met Lego WeDo en dan kun je dus, het is eigenlijk een soort Lego robotje. Je kunt je eigen vakantiefoto maken met een greenscreen. Dus dan kun je doen alsof je in Pisa bent, maar je bent het niet. Maar je kunt het wel zo laten zien. Wat ik een heel leuk iets vind is bloksels. Dat is dan maak je met een soort mini-stack maak je een figuurtje. En van dat figuurtje maak je een foto, die laat je in de app en dan kun je een gamepje ontwikkelen. Nou, dat soort verschrikkelijke leuke dingen doen we. Ik vind het leuk om gewoon mensen te leren van in het programmeervak te krijgen om dingen te maken. Want het is wel zeg maar de tijd ervoor zeg maar, dat mensen echt hun eigen dingen kunnen maken. En ik vind het leuk om daar enthousiast voor te maken. Het is de hele zomervakantie. En dus in alle 6 vestigingen in Noordoost-Friesland. Dus Surhuisterveen, Buitenpost, de Westereen, Kolm, Halm en Dokkum. En dan op woensdag en op vrijdagochtend. Van 10:30 tot 12. En het staat allemaal op de website ontdekdebieb.nl.